Moeder, mijn besluit staat vast. Ik ga naar Albanië. Maar jongen, zou je dat nou wel doen? Ja. Nou jongen, dan moet je het zelf maar weten. Kom je ons dan wel af en toe opzoeken, hè? Nee. Dan mogen wij jou wel af en toe op komen zoeken dan? Nee, ook niet. Hé, verdorie. Maar je gaat ons toch wel schrijven, hoop ik? Nee. Maar mogen wij jou wel schrijven dan? Nee, ook niet. Nou, wat ga je dan doen in Albanië? Niks. Maar dan kun je toch net zo goed hier blijven? Ik zeg toch net dat ik naar Albanië ga? Sla niet zo'n toon aan tegen je moeder. Sorry, maar ik zei toch net al dat ik naar Albanië ga. Ja, dat is natuurlijk ook waar. Nou jongen, heb je nog iets nodig? Ja, een broek, een vest, 2 slippers, stukje touw en een washandje. Kan je even kijken of we dat hebben, Lucie? Dat is goed, Robert, ik ga wel even kijken. Mooi, wij wachten. Ja. Nou jongen, ik heb hier alles, behalve het washandje, want die hebben Robert en ik zelf nodig. Jammer. Dan zal ik er eentje aan moeten schaffen op de luchthaven. Alvorens ik vertrek naar Albanië. Goed jongen, vaarwel! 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 Klinkt misschien gek, het is mijn eigen zoon, maar ik heb het nooit een mooie jongen gevonden. Lucie, zoiets zeg je niet als moeder. Kan mij er nou voor rekken, ik vind wat ik vind en aantrekkelijk is hij niet. Nou ja, laten we er maar over ophouden. Als je slot het huis uit, hè? Ja. Mis je hem al? Totaal niet! Nee, ik ook totaal niet! Maar ja, hij is natuurlijk nog maar net weg, hè? Ja, dat is waar, ja. Zullen we ook maar weggaan, Ja, man? dat is goed, Kom ja. op, wegwezen hier, man. Het is kunst wat we aan het doen zijn, hè? Snap je dat? Snap je dat? Wacht even. Nee, maar snap je dat, man? Het gaat niet over jou. Het is een symbolische Pieter, laat Gert-Jan betekenis. even. Symbolisch. Pieter. Het is symbolisch. Het gaat heel erg goed met Pieter. Wat u ook mag horen. Pieter is met name trots op u. Ja, u niet Nee. direct op Pieter, maar Nee, je mag niks zeggen, Hans. Hans, jij mag niks zeggen. Jij mag niks zeggen. ja, Jij mag nou eens een keertje niks zeggen. Kunnen we daar ook slapen? een beetje onzin dat wij met z'n tweeën altijd maar met Pieter zijn problemen bezig moeten zijn. Er komt een olifant bij de dokter en die komt binnen met een grote sombrero op en zwembroek aan en charretels. En die komt, hopsakee, die wachtkamer binnen gedenderd. En ploft zo tussen een aantal patiënten die er al zitten te wachten. Een paar mannen met van die orthopedische schoenen aan. En, Peter? Ja, Hans? Zit hier wolven? Nee hoor, Hans. Nee, hè? Nee hoor. Hey, Pieter, Ja? wolven zijn stom, hè? Ja, precies. Wolven Ja, zijn... maar die zit hier niet. Nee. die Nou, zit- gelukkig. Gelukkig. Ja, olifant, sombrero, charretels, Pieter? zwembroek. Ja, Gert-Jan? Zitten hier heksen? Nee, ben je gek, joh? Natuurlijk niet. Nee, want heksen zijn ook stom, hè? Ja, die zijn ook hartstikke stom. Nou, die zitten hier niet, hè? Nee hoor. Nee, Nee. nee. Olifant, sombrero, zwembroek, charretels. En boeven? Nee, Hans, boeven zitten in de gevangenis. Nee, ja, de boeven zijn stom, hè? Boeven zijn hartstikke stom. Maar, Pieter, Ja, Hans. waar zijn die dan? In de gevangenis. Oh. Ja. Pieter, Ja. dat is zielig. Nee, dat is niet zielig, want ze zijn heel stout geweest. Oh ja, Ja, dan is het niet zielig. dan is het niet zielig, hè? Nee, want ze zijn stout. Precies. En Pieter? Ja, Gert-Jan. En zit hier dingen zo, heet reuzen? Nee, Gert-Jan, maak je maar geen zorgen, er zijn hier geen reuzen. Nee, want waar zit die dan? Die wonen in een land heel erg ver weg. Ja, hè? Ja. Ja. Oké. Olifant in die wachtkamer. Wel elfjes. Ja, elfjes wel. Die zijn lief. Die zijn hartstikke lief. Maar Pieter, waar zitten die elfjes dan? Nou, die hebben zich overal verstopt, hè? Waar dan?
Ja, dat weten we niet, omdat ze zich verstopt Hé, hebben. waar dan? Nou, op geheime plekken. En dat is de afspraak tussen de elfjes en de mensen. De elfjes komen pas als wij slapen. Huh? Ja. Maar waarom dan? Nou, want dan kunnen ze allerlei mooie, goede dingen doen. Wat dan? Nou, goede daden doen. Maar Pieter, Ja. hoe weet jij dat allemaal? Nou, heb ik in hele dikke boeken gelezen. Oh ja. Ja. Hoe dik? Heel erg dik. Ja. Ja. Pieter, Ja, Hans. hebben die elfjes borstjes? Ja, de elfjes hebben ook borstjes. Ja. Ja. En Pieter, zijn grote tieten dan? Nee, dat zijn hele kleine, lieve elfenborstjes. Ja. Ja. Laten ze die ook wel eens dan zien? Nee, die zitten keurig onder een hele mooie elfenjurkjes. Hè? Oh ja, die olifant in die wachtkamer en die heeft een nummertje getrokken. Toch nog vrij keurig. En er komt een soort, hoe heet het, doktersassistente binnen in zo'n... Peter? Ja, Hans. Gaan wij dood? Ja, maar dat duurt nog zo lang, joh. Hoe lang dan? Oh, wel, misschien wel 100 jaar. Ja. Maar hoe dan? Nou, gewoon van ouderdom, hè? Hebben wij dan pijn? Nee, want de Moeten we dan gillen? Nee hoor, Van de pijn? Nee, want de dokters zijn dan zo knap. Hebben wij dan zweren? Dan bloed ophoesten? Nee hoor, echt niet. De dokters zijn dan heel erg knap. Dat hoeft allemaal helemaal niet meer. Hé, maar Pieter, Ja, Gert-Jan? bij Hans moet toch een been afgezet worden? Nee hoor. Kom je daar nou bij? Ja, nou, dat had de dokter gezegd. Ja, dat dacht hij eventjes. Ja, nou in één keer zeker weer niet. Nee, nou in één keer weer niet. Nee. Ja. Die assistente komt binnen en die loopt meteen naar die olifant toe en die zegt, moet u eens horen, dat is allemaal goed en wel, maar heeft u wel de benodigde papieren, bent u verzekerd, zit u in het ziekenfonds? Peter? Ja, Hans? Waarom huil jij zo vaak? Zeg dan. Pieter, Ja? ben jij eenzaam? Ja. Ja. Waarom komt er hier nooit bezoek? Bij jou? Nou, daar zullen de mensen wel hun redenen voor hebben. Ja. En waarom sta jij dan zo vaak uit het raam te staren? Omdat ik het ook allemaal niet meer weet. Pieter, vind jij dat jij gefaald hebt? Ja? En waarin heb jij dan allemaal gefaald? Alles. Zeg nog eens, we konden het niet goed verstaan. In alles. Alles, hè? Pieter? Voel jij je daar schuldig over? Ja. Ja, hè? Waar voel jij je nog meer schuldig over? Heel veel. Ja. Heel veel, hè? Pieter? Waarom zijn wij niet trots op jou? Omdat daar geen reden voor is. Nee. Pieter, Ja, Hans. wij schamen ons voor jou. Vind je dat stom? Nee hoor. Waarom vind jij dat niet stom, Pieter? Omdat jullie daar alle reden voor hebben. Ja, hè? Pieter, Ja. wij gaan nou slapen.
En morgen weer vragen stellen. Ja, Pieter. Wij gaan slapen en dan laten wij jou maar alleen met je mop. Welterusten. Nee, maar er zijn een paar scènes die zijn gewoon nog niet Heb ik goed. het weer? Gert-Jan, er zijn een paar scènes gewoon nog niet goed. En aan wie ligt dat? Snap je? Het is allemaal heel klein. Het is allemaal heel klein. Het is... Snap je? Voor hetzelfde geld is het weg. Nou, laten we En dan gaan we daarna gewoon... Dat geldt ook voor jou. samen hoor. met z'n drie eventueel verder gaan. Nou, nee, ik wil haar er ook heel graag Ja. bij. Ja, Dan verzin ik wel iets met... bij een andere omroep of weet ik veel wat. Hey, kom op, hoe lang is dat voor nodig om Pieter te sminken? Nee, maar dat is deze reeks kwam hier al schrijven van... Kom! Maar jij betaalt, Wilmer. Hey, als er iemand niet tevreden is hier, hè, dan kan hij nu zijn spullen pakken en dan kan hij nou oprotten. Want die hebben geen zin in. Ik hoor precies wat er allemaal geluld wordt, hebben geen zin in. Is Pieter klaar met sminken? Bijna, Hans. Kok! Piet. Staat het, hè? Wat? Flodderbox. Met KS. Nou, oké, Flodderbox met elkaar. Meneertje X. Sorry. Als ik een beetje opzet. Flodderbox. Ja. Flodderbox met een X. Ja, kun je ontspannen? Nu? In deze sfeer? Hans, Ja. hebben ze kaart? Hans Kazan is in town. Wil ik hem laten zien of niet? Nou, wat is het? Een klaveren boer. Pieter? Ja? Laat maar zien. Ik heb vanochtend, heeft Pieter het opgeschreven, Klaver de Boer. Laat maar zien, Pieter. Moest ik erop schrijven? Ja, ik zeg vanochtend tegen jou, schrijf op. Oh, ik wist niet dat je dat serieus... Ja. Moest ik dat serieus opschrijven? Geweldige truc, Gert-Jan. Truc Geweldige mislukt. truc. Echt magisch. Ik ben echt Niet onder de verdomme. indruk. Ik zei tegen hem, opschrijven, Klaver de Boer. Ja, ik dacht dat je een geitje maakte. Jezus. Je 's Ochtends om 7:30 ga ik een rijtje maken. vraagt iemand aan je, schrijf op. Je weet toch dat ik met goochelen bezig ben tegenwoordig? De zangers Frans van der Hengst en Wim Balk zijn zoals zoveel tamelijk interessante mensen, dames en heren, geboren met de helm. Net na de Tweede Wereldoorlog was dat, waardoor ze dus niks meegemaakt hebben in hun leven. Gelukkig boden drank, sigaretten en diverse ziektes uitkomst. Frans en Wim ontmoetten elkaar reeds op de kleuterschool. 100 uit spraken de twee vrienden over het mooie weer en over de vraag of dat aan zou houden. En dat doen ze tot op de dag van vandaag nog altijd. De thema's die Frans en Wim zo meteen gaan bezingen, beslaan zo'n breed spectrum dat we met een gerust hart kunnen spreken van een heel breed spectrum. En ook onderwerpen als het dagelijks leven en gek geworden hoeren op speed schuwen zij heel vaak niet. Tenzij het te erg wordt, want dan schuwen zij die onderwerpen natuurlijk als de pest. Want het blijven ten alle tijden zeer gevoelige mensen. Maar dat spreekt voor zich. Dames en heren, het duo Duits Bier. Hey, gij, hey, gij, hey, gij, verrekte homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent, tralala. Stampen voor uw flikker en dan wil ik wel eens zien of dat je nog zo'n grote baken zet. Ah, hey, gij, verrekte homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent. Aha, we gingen met z'n allen naar een feestje in Oesgeest. Daar waren we al in geen jaar meer geweest. Het was daar heel gezellig, maar toen ging de bel bezoek. Aan de deur stond zo'n homo met een veel te strakke broek. En ik zei, hey, gij, verrekte homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent. Stampen voor uw flikker en dan wil ik wel eens zien of dat je nog zo'n grote baken zet. Ah, hey. Gij, verrekte homofiel, minder gij nou werkelijk dagen bent. Aha, ik wil dat
wilde graag op dansles, want daar vinden vrouwtjes fijn. Je hebt hier snel een partner, want ons dorpje is wat klein. Toen ging ik naar het dorpshuis voor de allereerste keer. Maar die gekke homo van die broek, die was daar toen dus weer. En ik zei, hey, gij verrekte homofiel, minder gij nou werkelijk dagen bent. Stampen voor uw flikker en dan wil ik wel eens zien of dat je nog zo'n grote bakken zet. Hey, gij verrekte homofiel, minder gij nou werkelijk dagen bent. Zelfs mijn eigen vader ging vaak naar zo'n bioscoop. De gore hufter zat met zijn geaardheid in de knoop. En in zo'n donker zaaltje met wat actie op het doek ging potdomme en ons gezin zat voor een knaapje uit de broek. En ik zei, hey, gij verrekte homofiel, minder gij nou werkelijk dagen bent. Stampen voor een flikker en dan wil ik wel eens zien of dat je nog zo'n grote bakken zet. Hey, gij verrekte homofiel, minder gij nou werkelijk dagen bent. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. Ik was een jaar of 7, ging logeren in Maasluis. Daar woonde tante Liesbeth in een afgebladderd huis. Het stikte van de ratten en de pleder had geen slot. Op een dag trok ik hem open en toen keek ik in die grot. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. In de oorlog neukte tante Liesbeth bijna elke nacht. Met doorgezopen nazi's, want die waren aan de macht. Ze heeft zich na de oorlog daarvoor nimmer gegeneerd. En nog steeds wordt elke dronken mof met liefde getrakteerd. Op de kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. Wij zijn twee fijne jongens, weten van de prins geen kwaad. We drinken soms een pilsje, ach, je weet wel hoe dat gaat. Er zijn zo van die dingen en die maken ons dan boos. Met name tante Liesbeth met haar uitgereten doos. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. Elke avond kom ik met mijn vrienden bij elkaar. We zijn dan met z'n tweeën en dat is een beetje raar. Er is iets dat ontbreekt, maar harde porno is het niet. We hebben 1000 video's, je weet niet wat je ziet. En met de broek op onze knieën kijken wij naar de tv. De stijve lul in onze hand, daar spelen we wat mee. We zitten op de bank en we vervelen ons kapot. We hebben nog iets nodig voor dat werkelijk genot. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Na 6 uur stevig stuipen zit de stemming er goed in. We zijn nu wel wat vrolijker dan straks aan het begin. De kratten bier zijn leeg en staan gezellig in de hoek. Het is tijd voor een verzetje bij de buren op bezoek. Die liggen al te slapen, want het wordt nu bijna licht. Het zijn van die bejaarden met de deuren stevig dicht. Daar staan we op te rammen en ze piepen van de angst. Maar wij gaan lekker door, want heerlijk duurt het langst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Met welgemikte trappen wordt de deur nu ingeschopt. We stormen al naar binnen en de sfeer is opgeklopt. Die oudjes staan te smeken zo van alsjeblieft niet doen. Dus slaan we niet te hard, gewoon een kwestie van fatsoen. De beurt is aan de meubels en het hele interieur. Alles gaat aan flarden, hopsakee en geen gezeur. Na zo'n uurtje werken doen ons alle spieren zeer. Dus zeggen we nou het beste en tot morgen dan maar weer. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst.
We hebben het Maar dat vind ik in nu niet tekeningen over ook de heel makkelijk. tekeningen. Nee, maar in tekeningen is dat ook veel makkelijker. Ja, kijk. In tekeningen is dat heel Tekeningen makkelijk. niet makkelijker als op het podium. Het is precies hetzelfde. Ja, nee, Je moet het aanvoelen. Hans voelt het aan. Als ik een zin loslaat op Hans, en Hans moet daarop een grap maken. Ik laat de zin los. En precies op het moment als de vork het tafelblad raakt. de vorige Nee. Ja, maar dit is de geeft een voorzet. Doe eens. Zeg dan niets. Laat Nee, jullie lieten de zin vallen. Laat eens los. Laat eens even los. bedoel, Ik zeg, ik ga naar Albanië. Ik zeg, ik ga naar kijk even Albanië. dan. Kijk. Ja, maar ik moet zeggen, ik ga naar Albanië. Kijk dan even. Ik ga naar Albanië. Pakken, heb Nee, maar je richt je op deze vork. Nee. Ik laat alles vallen. Ik moet nu een grap maken. Ik ga naar Albanië. Ik maak hem. Maar Jack! je was weer te laat. Het publiek buldert. Want ik laat u een grap vallen. In jouw drammerigheid om iets over timing te Ik beweren. dram wat helemaal niet, maar- Wel waar. Je bent, godverdomme, we zijn een halve pan Bami Hoe verder. duidelijk is het niet, Pieter, dat jij het publiek niet aan het lachen kunt brengen? Omdat daar je zijn er we de mee hele tijd begonnen. naast zit. Met dat uitgangspunt zijn we begonnen. Waarom hebben jullie mij gevraagd? Dat vind ik nou heel gek. Ja, Pieter, wil je meedoen? Want we moeten er ook iemand bij hebben die het publiek niet aan het lachen brengt. Ik ga verder lezen. Volgende dia. Lezen. Tjak! Heb ik ze. Dit is echt een tjak moment. Timing is alles. Het is heel vaak zo van dat ik bla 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 dit en dat. Ja. Dan weet je wat je doet? Nee, wat jij doet is lekker Bami. Je valt maar helemaal kapot. Even, ja, je kop houden, man. Jezus. Ga tekenen, ja?